De eerste dag van de jesvakantie gewoon prachtig, maar de zinnen de familie volop bij. De buien weer voort, alhoewel er nog 1 of 2 vakken aan, maar dat ziet er verder goed uit met een temperatuur van 10 of 11 graden vanmiddag. Hopelijk ook de rest van de jesvakantie stuk mooi waar. We beginnen eerst even naar het waar voor joen en vannacht. Joen en vannacht brede opklarings, misschien nog een paar buikers. Dat zal vooral in het watergebied wezen, maar net heel erg volle delslag. De temperaturen die kunnen dus ook aardig onderuit zakje. Het wordt zo'n 2 tot 3 of 4 graden in de binnenland van Friesland en in de kustgebieden op het Watereiland. Daar een temperatuur van zo'n 7 of 8 graden. Misschien frost onder groen en een zwakke tot matige wind komend uit het westen en het noordwesten. Morgen, in eerste instantie de zinnen erbij, maar ik verwacht je in de rin van de middag toch meer bewolking vanuit het westen en later in de middag, dan maar we denken aan de tweede helft van de middag en de joentijd, regenwetter. Het regenwetter zal benamelijk in de nacht een soort rein opsmieten en de temperaturen die komen uit, ja of morgen mag ik zeggen, te lezen zo'n beetje om de 10 of 11 graden heen. De wind die helpt weer aan, die wordt matig en krachtig uit het zuidwesten. En dan het vooruitzicht voor de komende dagen. Het waar voor de eerste vakantie. Jou dus een beetje 2 gezichten, want waanzin hebben we regenwetter en stormige wind, temperaturen van 12 tot 13 graden. Toonsdag wordt de wisseldag, maar nog een paar buien, een temperatuur al een graad of 13. En zo nou ziet het vreed een droge dag. En ook het weekend ziet er helemaal net slim uit. Een droge waartype en een temperatuur van 14 graden. Nog een hoffelijk jong verder.